Voilà, daar is de lijn 10, komende vanuit Hulst. Die gaan dus eerst naar Terneuzen, busstation Westerschelde-tunnel. Dus nog een stukje verder. En dan over een kleine 15-tal minuten komt de bus terug hier. Terug de richting van Hulst via de dorpen. Let's go! Ik reis met de meer reizenbundel, mevrouw. Er is een defect, want ik heb de meer reizenbundel van €15 na 9 uur. Het is toch na 9 uur, hè? Dan is er een defect hoor, want ik heb het gemeld aan de provincie. Ze hebben gezegd, als het niet werkt, hoef je niet te betalen. Waarom gaat het niet? Ik kan dat niet zo bekijken. Ik kan niet account. Oké, ik koop een ticket met mijn smartphone. Is dat goed? Maar blijkbaar is er daar ook al een probleem mee. Dus normaal gezien na 9 uur moet dat overslaan naar meer reizenbundel. Tenminste als het systeem in het bus het correct doet. Bon, dus nu heb ik daar mijn lijn 20. Ik zeg nogmaals, ik ga meestal boodschappen gaan doen in Hulst, maar het gebeurt ook wel hier. Meer bepaald ook voor de ethos, de dorpen. Meer reizen. Hier moet ik nu afstappen en kan ik overstappen op de lijn 10. Zo, meer reizenbundel. Zo beste mensen, het bewijs dat ik reis met de meer reizenbundel. Dit was ook te zien op het scanapparaat. Dus dat betekent voor 9 uur op saldo, na 9 uur op de meer reizenbundel die geldig is tot 31 december.
Hallo beste mensen, hier dus het winkelcentrum, de supermarkten. Ik heb nu iets gekocht als voorbeeld. Zo, ik heb nu bijvoorbeeld hier een zak met aardappelen. Dus ik heb dat nu gedaan in de actiontas. Dus geen bus beschikbaar in de week, ook niet in het weekend. Dus hoe wil je dan dat iemand die normaal zijn boodschappen doet, naar huis gaat? Dus ja, dat weegt serieus zwaar. Er is ook geen haltetaxi. Ik zeg, dat probleem is al jaren zo. Dus je moet gaan naar Terneuzen Stadhuis om de bus te kunnen nemen. Dus dat maakt dat de persoon volledig te voet moet. Altijd maar rechtdoor via de Kennedylaan. En dat is dus tot het stadhuis. 1 bus per uur. Je moet ook nog het geluk hebben dat je daar geen uur mocht staan wachten. Om terug zijn route te vervolgen. Oftewel, is er geen bus. Ik zeg, hier aan deze kanten, even verder, is er ook een woonwijk. Daar is er volledig geen bus. Er is ook niets. Dus dat maakt, alles moet te voet gebeuren. Of eventueel met de fiets. Dus je ziet de werkwijze hier in Zeeuws-Vlaanderen op het gebied van openbaar vervoer. Ja, ik toon het iedere keer opnieuw. Niet om iemand lastig te vallen, maar toch wel om de realiteit te tonen. Dat is toch absoluut niet normaal. Dat men hier geen bussen inzet voor de bevolking. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Let's go.